eerste keer. Ja! Stoplicht voor de trein. Kom, Tomke. Gauw in de auto. Ja, ik zit al. Oh, mooi. Dan matten we die kant uit. Ja, leuk. Ik had er zin in. Gaan we naar de winkel, Cornelia? Ja. Oh, Wat doe je nou? doe, zie maar eens naar dat stoplicht. Wat is er mij? Dat stiert op reed. En dan maar wij wachten, jongens. Voor altijd? Want er is geen oranje of groen. Oh, dan wist ik bellen. Nee, zoals die bellen keert en het regenlicht brandt, dan moeten we wachten. En als de bellen ophoudt te rinkelen en het licht gaat uit, dan moeten we weer verder rijden. Maar waarom maar we hier dan wachten? Als het zo trok is, dan kunnen we volgende keer maar beter met de trein. Ja, dat is weer. Tonke, eerste keer. Nou, dit is het alweer. Een andere keer. Doei. Vies je dit echt een leuke video? Op het Chilsje YouTube-kanaal kun je er nog volle meer Frieske filmpjes zien.